Lamper Design ontwikkelen we websites en webshops in WordPress. En dat doen we voor ondernemers en bedrijven die zichzelf online serieus willen nemen. Wat we zagen was dat de hosting vaak de bottleneck was. Een trage hosting is een trage website. Nou, daar willen we onze klanten mee helpen en daar waren we op zoek naar een oplossing. Onze Managed WordPress Hosting draait op een schaalbare cloudomgeving. Dat betekent snelheid, veiligheid en stabiliteit. En ook als een website plotseling heel erg druk bezocht wordt, handelen we dat netjes af. Ja, toen we overstapten, uiteraard hebben we eerst getest, zagen we al direct een verschil aan de voorkant van de website. Maar wat voor ons nog belangrijker is dat onze klanten aangeven dat ook de backend van hun website beduidend sneller is. Dus dat is voor ons het allergrootste pluspunt. Wat ik ook terugkrijg is dat vooral de achterkant, bijvoorbeeld webshops werken veel aan de achterkant van hun webshop. En die is ook gewoon altijd snel. Niet bij vlagen snel en soms langzaam, maar gewoon altijd snel. Nou, als ik kijk naar ons team, die zijn vooral blij met het dashboard van Kinsta. En waarom? Ze kunnen met 1 druk op de knop een staging maken, een backup herstellen. En ook de connectie met SSH, met het MyKinsta dashboard is top. En als laatste gebruiken wij ook in onze monitoring de API van Kinsta. Ja, onze infrastructuur is gebouwd op een cloudomgeving. Daarbij hebben wij Cloudflare geïntegreerd, waardoor onze klanten allemaal genieten van de ingebouwde firewall van Cloudflare. Daarnaast gebruiken we ook onze eigen DNS-servers, waardoor klanten en agencies het DNS-beheer voor hun klanten op één centrale plek kunnen beheren. Ook de support, het is veilig, het is snel. En als je een supportvraag stelt, dan krijg je ook een antwoord wat gericht is op WordPress, waardoor je merkt dat je met specialisten samenwerkt. En dat scheelt ons gewoon heel veel tijd. Onze supportafdeling bestaat uit ervaren WordPress-experts en met onze oplossingen zorgen we ervoor dat klanten zoals Lamper Design kunnen groeien en efficiënter kunnen werken. Ja, wij merken dat onze klanten zeer tevreden zijn over onze hostingoplossing die wij met Kinsta aanbieden. Daarnaast is het team tevreden, meer dan tevreden met het Kinsta dashboard en alle oplossingen die geboden worden. Dat is eigenlijk voor ons de reden om alleen nog maar met Kinsta samen te werken. Meer weten over hoe Kinsta jouw agency kan ondersteunen? Bezoek kinsta.com/nl.